RIT 488, sportpredicaat heeft hij, 8 jaar jong, gefokt bij B. Veldhuizen in Putten. En de eigenaar is CNP Brexel in Strengberg, Oostenrijk. Zoon van Mijnse 439, gefokt uit een stermerrie van Sietse 385. Komt uit stam 50, Z1 dressuur, 20 winstpunten. RIT werd in 2015 al 6-jarige goedgekeurd. Hij is de eerste hengst die met reeds het sportpredicaat op zak aan het Centraal Onderzoek begon. Behaalde het sportpredicaat in de dressuur bij zijn eigenaar in Oostenrijk. In de dressuur lag in het verrichtingonderzoek ook zijn belangrijkste kwaliteit. Met een score van 82 punten. Beschikbaar bij dekstation de Nieuwe Heuvel Lunteren RIT 488. RIT 488. IJs 489 maakt zijn opwachting in de keuringsbaan. 8 jaar, sportpredicaat reeds behaald. IJzer gefokt bij R. de Vries Bakker in Hindelopen. In bezit van stal Chardon in Jorwert. Zoon van Maurits 437. De moeder een stermerrie van Olof 315. En dan een sterpreferente merrie van de hengst Jochem 259. Komt uit stam 15. Kampioen dekhengsten ereklasse 2016. Werd in 2015 als 6-jarige goedgekeurd. Verdiende zijn aanwijzing voor het Centraal Onderzoek door zijn prestaties in het tuig. Zonder meer reservekampioen in de Pavo Friso Bokaal 2015. Tijdens het onderzoek behaalde hij in het tuig ook de hoogste scores met 85 punten. Maar ook onder het zadel maakte hij indruk met 84,5 punt. IJs 489 beschikbaar bij stal Chardon in Jorwert.
Dames en heren, eisen 489. We gaan naar Mijnte 490. Mijnte 490, 5 jaar. De fokker JMW Cent in Netterden. Eigenaar A. Thomassen in Lunteren. Mijnte is een zoon van Beert 411. Dan een stamboekpreferente merrie van Anton. En dan een sterpreferente merrie van Jelmer. Komt uit stam 15. Goedgekeurd in het najaar van 2015. Loopt in de dressuur L2. Heeft al 22 winstpunten. Mijnte dus goedgekeurd 2 jaar geleden. Opvallend correct gebouwde hengst tonen zich in de verrichtingen allrounder. Hoge scores in alle disciplines. Hij oversteeg bij dit resultaat van liefst de 2 volle broers die eerder in het centraal onderzoek de eindstreep net niet wisten te behalen. Maar hij haalde het wel. Mijnte 94 beschikbaar bij de gebroeders van Manen in Ede. Mijnte 490. We gaan naar Marcus 491. Kampioen jonge hengsten, hengstenkeuring 2016. En reserve in het algemeen kampioenschap 2016. De 5-jarige Marcus 491 kwam ter wereld bij de familie Van de Werf in Sondel. H. Eppinga in Oude Mirdum, de eigenaar. Marcus is een zoon van Maurits, 437. De moeder is sterpreferent van Onne. En dan een sterpreferente merrie van Christ. Komt uit stam 122. Goedgekeurd in 2015. Hengst die ook in alle disciplines goede scores zien. Ruim boven de 80 punten. Rastypisch
is die Marcus 491, gestationeerd bij het dekstation Gaasterland Oude Mirdum. Kampioen van de jonge hengsten van het afgelopen jaar. Mensen, een prachtige dag en wat een publieke belangstelling. Sommige mensen die kunnen op dit moment nog niet een zitplaatsje vinden. Dan zien we soms in het midden nog wat vrije plaatsen. Als u even een beetje in wil schikken, dat zal wel fijn zijn. Als dat kan tenminste, als er nog ruimte is, dat iedereen kan zitten. Dus een beetje inschikken, gezellig, dicht tegen elkaar aan. Genieten van de jonge hengsten hier op de KFPS Hengstenkeuring. Marcus 491. Rubriek aangeboden door Alraco BV uit Kortstertille voor al uw kunststof en aluminium kozijnen. En dan zijn we bij Nane 492. Reservekampioen jonge hengsten op de hengstenkeuring vorig jaar. 5 jaar is Nane. Hengst gefokt bij T.J. Jongsma, Bornbergum. Eigenaar Germ Arsebauma, Aldeborn. Zoon van Wiemer 461. Uit de stermerrie van Brandes 345. Dan een stermerrie van Tamme. Komt uit stam 8. Winnaar van de Pavo Friso Bokaal. Tuigaanleg 2016. Nane werd in 2015 goedgekeurd. Maakte gedurende het selectietraject zowel qua exterieur als sportaanleg een zeer positieve ontwikkeling door. Vooral ook door zijn voorbeeldige instelling reikte hij tot een zeer hoog puntentotaal. We hadden maar liefst 88,5 punten als menpaard en 88 als tuigpaard. Waarmee hij de verrichtingstopper was van het najaarsonderzoek 2015. Gestationeerd bij Hens Woude Aldeborn, de hengst Nane 492.
Nane 4-9-2. En de laatste nu. Omer 4-9-3. Ook 5 jaar. Gefokt bij D. Visser, De Vries en U. Visser. In Wiens. Eigenaar L.E.J. van de Vaart in Tiel. Omer is een zoon van Gjalt 426. De moeder is sterpreferent van Karst 362. Dan een sterpreferente Merrie van Naan 264. Komt uit stam 47. L2 dressuur. Omer is de hengst met het laagste verwantschappercentage binnen het KFPS. Hij weet dit te combineren met een pedigree die bovendien veel kwaliteit in zich draagt. Combineerde dit in het verrichtingonderzoek aan een opvallend actief gebruik van het achterbeen. De hengst Omer 493 voor de fokkerij beschikbaar bij Dekstation De Nieuwe Heuvel in Lunteren. Omer 493. En dat waren ze, de hengsten, ingedeeld in rubriek nummer 7, aangeboden door Al Raco. Ze komen weer binnen. Spannende muziek erachter. Spannend is het ook. Wie wordt er hier op kop geplaatst?
488 mag even mijn kant op komen. Mag even achteraan aansluiten. ...490, ook maar even deze kant op. ...490 voor 488. 489 deze kant op. 489 voor 490. ...492 even een plaats op. Nou, zijn we er alweer. Even een kritische blik van de juryleden. Blijft het zo? En ik kan u zeggen, het blijft zo, dames en heren. Op kop geplaatst, Nane 492. Prijs aangeboden door Alraco en Rob Lemstra is in ons midden om namens Alraco de prijzen uit te reiken. En Bouke die gaat snel de hengsten weer toelichten. Ja, dames en heren, een hele mooie groep rassige hengsten weer. Correct gebouwd ook. En dan speelt de beweging natuurlijk ook een heel belangrijke rol in dit gebeuren. Op kop 492 Nane. Paard met een hele mooie rassenstraling. Correct in de bouw, heel correct in de bouw. Correct beenwerk eronder. Kan goed stappen, een hele beste eraf zien. Mooi voorbeengebruik, goed achterbeengebruik. Verdient de eerste plek. Gefeliciteerd. Dan Marcus. Een fraai gelijnde hengst. Een mooie halslengte. Die ook correct beenwerk eronder heeft. Die goed kan stappen. Vandaag net in het draf dat tikje balans miste. Wat Nane wel had. Maar ondanks dat een hele goede presentatie. Gefeliciteerd. Dan 493, Omer. Ook een mooie rastypische hengst. Een hengst die er mooi is ingegroeid. Die heel goed kan stappen. In de draf zou je misschien net ietsje meer balans willen zien. Maar toch een hele nette presentatie. Ook gefeliciteerd. Dan komen we bij IJssen. Nou heeft deze zomer de tuin natuurlijk heel veel laten zien. Vandaag was je misschien ietsje minder optimaal. Paard dat in een stap dan misschien ietsje meer ruimte mag tonen, maar wel een mooie activiteit erin. De draf mist ietsje net ietsje de balans voor een hoge klassering. Maar dat is al niettemin een hele mooie presentatie ook. Gefeliciteerd. Dan Mijnte. Ook een hengst die er fraai is ingegroeid. Mooie rassenstraling, correct in de bovenlijn. In de draf in de afwikkeling in zijn voorbeen kan hij misschien net ietsje correcter. Maar vooral vandaag in de stap mist hij wel eens ietsje tact. Daardoor deze klassering. Dan Erret, dat is een degelijk gebouwde hengst die voldoende rassenstraling heeft. Vandaag in de stap en in de draf ook een nette presentatie liet zien. En daardoor deze klassering. Gefeliciteerd allemaal. Ja, mooi applaus. Dank u wel. Op kop geplaatst Nane 492 en samen met Marcus 491 naar de kampioenskeuring. Harm van der Meulen geeft het zijn alweer. De eerronde is daar. Muziek van de firma Koopmans. En daar komen ze nog maar een keer. En de stemming zit er nog altijd prima in. Leeuwarden, laat je horen.
gaan meteen door met rubriek nummer 8.